Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Ja Wim, dan gaan we heel even kijken naar het filmpje van de waterratten bij de uitroeping van de nieuwe prins. Oh, dat lijkt me schoon. Dat lijkt me prachtig. Ja, laat maar gaan. Vasteloven samen van Oetol, hier zit er aangeland in de Tump, hier zitten we eigenlijk in het riek van de waterratten. Hier gaan ze vanavond de nieuwe prins uitroepen. We gaan eens heel even kijken wat hier precies gaat gebeuren. Klop, klop. Olaf, vermot het druk, jong. Zullen ze wel een nieuwe prins hebben? Dat vraag ik me eigenlijk af. Hij is nog niet hier, we gaan heel even naar binnen toe. We gaan eens even kijken of ze ook gaat drinken, Chris. Hier, er gebeurt hier binnen. Vasteloven samen. Dag. Heb ze de bonnen bij dicht, dan kunnen we gaan drinken. Ja, kom maar met. Ja, wat? Ik regel even. Voor waar door het wachten op dich? Wat drinken ze? Wien? Ja, is de horloge kapot? Al even een witte wien en dan gaan we cola drinken of niet? Olaf drinkt maar cola, je drinkt wien. Nu ook, nu ook. En toen drinken ze ook cola? Nee, ik drink dat is er meer. Het kerstennat. Heb ze genoeg bonnen metgekregen? Ja, zat. Dus een hele goede prins, heel reëel is dit jaar. Ja, we hebben vorig jaar het 6-11 gehad. Dit jaar dus is normaal dat we eigenlijk hebben we dit jaar het 7-11. Want 6-11 plus 1 is 7-11. Maar ja, dat kosten we niet maken, dus dit jaar hopen we de 67e prins uit. Dat is eigenlijk toch wel moeilijk, of niet, om die steeds weer opnieuw te winnen. Als ze in een vastelavondsjaar in huiswerk te gooien dus voor het volgend jaar, dan is het heel makkelijk. En bij de waterratten, dan loopt dat altijd in de tierenlier. Oh, er zit meer ratten als mensen. Meer ratten dan mensen. Het gaat goed, compagnie. Heb je nog bijzondere dingen dit jaar op de planning staan? Wel, het boom zeggen weer, dat is elk jaar geweldig, bij Kankers. Dat is 8 februari. Moet je eigenlijk komen, moet ik ook zeggen, samen met Olaf. Werken door weer tweede, dus dat heb ze weinig aan. We gaan even kijken met de vorige weer. We staan nog bij de afgetrooide prins van het vorig jaar. Wie is het tegen vorig jaar vergangen? Ja, echt super. Echt een super jaar gehad. Alles mee mogen maken. Wel een lang seizoen, maar eigenlijk alles mee kunnen maken. En wat ga je doen tegen de nieuwe voorganger van de waterratten zeggen? Dat moet helemaal gaan maken, maar dat uit zeker weten wel. Mocht ik bedanken dat ze veel beschouwen. Schone vasteloven. We gaan even de catacomben in. Vasteloven samen. Govrie. Moment. We gaan even terug. Vasteloven samen. Goedenavond, vastelovend. De nieuwe prins van de waterratten? Ja, klopt. Stel de heel even voor aan de kijkers van TV11. Mijn naam is Tim, ben 31. Ik ben de 67e voorganger van de carnavalsvereniging De Waterratten. En dagelijks leven ben ik een rattenvanger. Dus zorgt dat we er geen last van hebben? Ja, klopt. Ja. Kijk, nu zijn we een heel stuk door. En dat was nu eigenlijk op de vangzoet van het plezier. Ja. Wanneer hebben ze het eigenlijk gevraagd? 4 weken geleden. Dus hebben ze pas 4 weken geleden gevraagd? Ja, maar dat kan ze zelf niet. En toen zag ze direct ja, ik had ze gehad van, nou, in eerste instantie had ik ze gehad, ja goed, twijfelwaardig, maar op een gegeven moment had ik wel ze gehad van, goed, laten we het maar doen. Want ik heb dit is toch wel altijd een wens geweest om dit te doen. Goed, ja, en hier staan we dan. Heb je een vriendin of wie zit het eigenlijk? Ik ben getrouwd, geen kinder. Ja, mijn vrouw loopt, ik zie je achter rond. Die heb ze niet over te vragen? Nee. Ja, nou, die heb ik het meer eigenlijk gezag. Het was van, schat, ik werd prins bij de waterratten.
Nou goed, fles champagne werd erop gegeten en het was holder de bolder. Het was, ja. Ja, mama en pap natuurlijk heel blij. Ja, zeker, zeker. En dan zei ze er ja op en dan moest ze eigenlijk binnen 4 weken op jacht naar een nieuw pak. En adjudanten, wie heet dat? Het was een heel uitdaging. Adjudanten hebben mij altijd bij de achterkop gehad. Ik loop zelf al het zal nu zijn, een 4-tal jaar met de vereniging. En nee, wel altijd zo gehad van, dat zijn mijn adjudanten, die had ik. Dus dat was in principe zo klaar. Het was meer van... Wie zijn die adjudanten? Dat is Mike Verstegen, oud jubileumprins van vorig jaar. Mijn broertje Roy Koenen. En zijn vriendin Cheryl Snijders. Koenen is toch eigenlijk de vorst van de waterratten? Hè? Ja, dat klopt, dat is pap voor ons. Ja, klopt. Ja, en dan ga je toe als zo nu die zaak vuur. Dus toen heb je heel veel vuur genomen, neem ik aan. Nou, daar staat gaat te wachten. Maar ik heb, mijn broertje is jeugdprins geweest, papa is 2 keer prins geweest. En ja, goed, ik heb een heel goed voorbeeld gehad. Nu mogen we het zelf doen. Ik vind je altijd zo dat ze 1 keer prins moet zijn en 1 keer te gooien. En ik neem aan dat ze bij de waterratten is doen. Jazeker, jazeker. En met die adjudanten en met zo'n vereniging. Ja. En als 67e prins zal het geen meute zijn, denk ik. Nee, zeker niet. Zeker niet. En wat is in de spreuk? Knal in de val. Wat zegt ze? Knal in de val. Ja, 1 keer voor onze kanselier. Knal in de val. Knal in de val. Knal in de... Schone was te lopen. Dankjewel. Merci. Kom eens even kijken wie dat te doen is. Kom, bedankt. Kom, reis. Jo, zijn bedankt. Oké. Oh, het is een beetje bier. Hoe is dat? Zal het echt weer zo zijn? Ja, Frans, hij is de vissen zuiver gemaakt. Nu maar erin, hij staat leeg. Dus dat er zijn flatski kreeg je in de zuur. Ja, zeker. Frans in de druk. Hij was... Ja. Dus ik zou zeggen, ga ik naar binnen. Dames en heren, daar zijn ze net op tijd. Van achteruit komen ze naar binnen. Oh, niet te geloven. Alles is toch weer gelijk uiteindelijk. Alles hebben ze bij de handen gewonnen. Heel waterratten, escort, komen ze naar voren rennen. Zin hem rennen. Heel voorzichtig. 4, 3, 2, 1. Dames en heren, nu de Alsjeblieft, zeg, we bestoen draufgänger. In 4 weken tijd en dan zo'n prachtig beroep.
Ik ga het vroeger... Weet je wat ik wel vind? Ik vind natuurlijk zo'n beroep wat red. Maar ik som ik toch als waterrat niet zo gelukkig voelen. Zo'n rattenvanger hebt, die krijgt steeds minder leden. Nee, dat is zo verkeerd. Zie je dat? Nee, en toen zit er een gigantisch aquarium. Daar zitten al die waterratten in, die hebben het nog nooit zo goed gehad. Oh, nu snap ik hem. Dan gaat die juffrouw wegvangen en die brengt er doorheen. Ja, en die blijft opgroeien. En dan zoekt er de leukste paardjes bijeen en die zit er weer goed. De leuk. Ja. Hoor je het goed wat ze zag staan? Ja, de leukste paardjes. Dat doen die allemaal, die rattenvangers. Oh, anders hebben die geen inkomen meer. Oh, is dat toch? Klopt dat wat erin? Ja. Liever vissen als hij ratten met de poes namen. Dat is al de vrouw die het geblimeerd. Met die vissen wel? Ja. Zeker. Ja, met de visjes, dat is zo'n ding. Maar wat hebben ze zo al metgemaakt? Want het is toch al een hele tijd geleden dat we bij jullie zijn geweest. Ja, klopt. Nee, in principe, voor dat vent was het, hebben we alleen een bondje over het gehad. Ja, en eigenlijk pas vanaf de vrijdag, ja, is het pas echt los kan knallen. En dat we nu al 2 showen dag te druk gehad. Ja. En wat staat er zo op het programma, of we kiezen het eerste, hoe het beter gezegd? Ja, toch wel eigenlijk alles. Het is een ervaring die moesten we met hebben gemaakt. En het is veel, het is heel veel. En ja, ik heb gezegd van ieder moment proberen te genieten. En meer ga je het eigenlijk niet. Dat hebben ze eigenlijk wel gelegen en dat is natuurlijk, dat was een hele slimme mens. Ja, want dat hebben ze natuurlijk al direct de jubileumprins gehoord, die wat hij geadviseerd. Dat hij door die prinselijk leven neersleept. En heb je het moeilijk met de prins? Maar nee, een beetje aansturen af en toe, maar hij loestert goed. Ja, dat er goed loestert, daar ben ik 100% van overtuigd. Want als er op jacht gaat met zijn werk, dan moet er stil zijn en loesteren, waar zitten ze? Dus daar ben ik wel van overtuigd dat er dat uit. Ja. Of denk je niet? Ja, dat denk ik ook. Maar wat maakt nu de waterratten zo'n bijzondere vereniging? Want iedere keer is het de waterratten. Ik hoor Nederlanders als de waterratten, topvereniging. Wat maakt het nu zo bijzonder? Saamhorigheid. Het is een clubje, dat zeg maar als een club. Dat is gewoon een gevoel. Het belangrijkste is dat er vriendschap in een vereniging is, Wim. Ja, dat is. En zolang als dat er is, gaat het goed. En door het jaar heen, kom je er nog bijeen of is het alleen de vastelovend? Nee, zeker. In de zomer dan hebben we meestal een barbecue met van alles en nog wat activiteiten eraan vastgeplakt. En ook altijd schitterend. Het is alleen, altijd even wennen van, steeds dan in die normaal kleden, in de korte box, op de teenslippers, steeds dan die activiteiten te doen. Maar nee, zeker. Er werd wel de een nog georganiseerd naar de vastelovend. Nou, daar kan ik tegen één ding verklappen. Dus zei van, steeds in die korte box, dat is toch wat anders. Maar prins blieft ze voor die leven, kluif mij. Zeker. Of niet dan? De ervaringsdeskundige? Ja, dat moest ik metgemaakt hebben. Dat kan ze zo niet uitleggen wie dat vult. En die herinneringen, de rest van die leven draagt ze die gewoon bij. Natuurlijk is mijn vriend en ik ook wel best wel in het vastelovens gebeuren. En we hadden eigenlijk afgesproken, dit jaar is een keer helemaal niks te doen. Maar ja, tegen zijn eigen broer kan ze natuurlijk geen nee zeggen. Nee, en helemaal niks doen met de vastelovend, dat gaat sowieso niet. Ik moet eigenlijk nog de voorganger van harte bedanken, want die heeft dus die show een tafel gemaakt. Ik wil de complimenten geven. Wat heb je dan laten maken? Jawel, dat hebben ze goed gedaan, jong. Weet je wat het is? Ze gaan ze er weer nodig hebben, dan bellen we, dan kunnen ze op rekenen dat we bij dit klein blijven. En Tim, mogen we nog een keer de liefspreuk horen, jong? Knallende val, knallende val. Het is traditie in Midden-Limburg dat de prins een liedje zingt. Vroeger hadden we het Prinsenslagerfestival. Ik geloof dat we dat toch maar weer opnieuw moeten gaan doen. Maar we hebben ze toch allemaal aan het zingen gekregen. Tim, ik zal zeggen, zijn de dorstlustig ook heet, het woord is een dicht. Het is nu weer zoiets. Het is vastelovendstijd. Weer staan hier met ons al. Boempaap knal in de val. Dit waterrattenhit, die zingen weer nu met. Plezier dat maken weer, met z'n allen tekeer.
glas. Weer schonkelen in het rond, weer maken het bond. Dit wordt een zware nacht, het is nog niet volbracht. We blijven hier nu staan, willen nog niet gaan. Het is nu weer zoiets, het is vastelavondstijd. We staan hier met ons al, boempaap knal in de val. Die zwarte rattenhit, die zingen weer nu met. Plezier dat maken weer, met z'n allen tekeer. Het vaat werd weggemaakt, daarvoor hebben we weer een zwak. De glazen gaan weer vol, we gaan uit de bol. Maar langzaam gaat het nu, naar het echte einde toe. Nu maar ook voldaan, willen we niet gaan. Het is nu weer zoiets, het is vastelavondstijd. We staan hier met ons al, boempaap knal in de val. Die zwarte rattenhit, die zingen weer nu met. Plezier dat maken weer, met z'n allen tekeer. Knal in de bal, knal in de bal, knal in de bal!